het was echt een topweek. Mooi weer en alle kinderen hebben naar hun zin gehad. We hebben geen negatieve geluiden gehoord uit het veld. Nee. Zeer zeker niet. Jongeren van 13 tot 16 jaar mochten meedoen met deze Youth Games. Op het programma stond roeien, atletiek, zwemmen, badminton en dansen. Lieke Wouters doet mee aan de musical die vanavond tijdens de afsluiting wordt opgevoerd. De 13-jarige Almeerse heeft deze week genoten van het contact met de buitenlandse jongeren en ook veel geleerd. Het is eigenlijk echt heel erg leuk. Je gaat namelijk ook je gaat Engels praten, dus dat is ook weer iets nieuws. We doen ook nu een toneelstuk Engels, dus dat is ook weer iets nieuws. Ik leer eigenlijk ook nu beter Engels. En is het moeilijk om met ze te communiceren of gaat het eigenlijk een beetje vanzelf? Aan het begin had ik wel wat moeite mee, maar ook met handgebaren kan je ook wel duidelijk maken wat je bedoelt. Het was aanvankelijk nog wel lastig voor de organisatie om alle buitenlandse jongeren onderdak te bieden in Almere. Aan de familie van Tieme Holstegen heeft het niet gelegen. Bij hem logeerden deze week maar liefst 4 buitenlandse sporters. Het was ten eerste heel gezellig. Ik zit met 3 Denen en een Duitser thuis, dus altijd gezellig. Wel een zware week, lange dagen. Maar het gaat vooral om dat we een beetje gezelligheid hebben, fun maken. En dat is wel redelijk gelukt. Een deel van de kinderen, het grote deel, hebben we onder kunnen brengen. En 11 kinderen en 17 begeleiders en 11 kinderen hebben we ondergebracht in het scoutinghuis. En dat is gewoon heel goed gegaan. De Youth Games worden volgend jaar in Lancaster in Engeland gehouden. En wellicht is Lieke Wouters dan ook weer van de partij. Maar ja, het lijkt me natuurlijk wel superleuk. Ja, want nu vind ik het al superleuk. Dus als het dan ook nog in een ander land is, wordt het ook superleuk.